sauce it up. Ich bin das jetzt so beat, man. Die Bachmann, ey. Ja, die Bachmann, ey. Ja, die Bachmann. Ey, ja, die Bachmann. Ja, ja, die Bachmann. Zeker maar komen joh, ach man. Oh, die Bachmann. Hoe je kunt op tegen afval. Zet als ik op in een minuut. Als ik fok met het doog en ik swoep met je kennis. Ja, en is daar op vannacht. Je loopt die wieken spinnen. Die Bachmann. Zeker maar komen joh, ach man. Die Bachmann. Hoe je kunt op tegen afval. Zet als ik op in een minuut. Als ik fok met het doog en ik swoep met je kennis. Ja, je loopt die wieken spinnen. Mi man, pues es de te respopa su arman, kopen die bruisa, sinds die squat ja vatten no lankie, was kom al lang kan bro. Die is way wat ik move, hasta, alle se kuzi des lasta, ik is het ook in een beat se vatan, alle weet die, was ik ze 3 en drop als MP3, hij was een lankie toen link ik zo, alles ben jullie toe drop als hij goed zet, blijf in moes als ik als een Uber, ben op je zet op mijn voeten, hou het zo clean zo met groepers, ik zal net daar als ik moet la, ik is net stil doen en koeken, ja. Zeker maar kom in jouw ach man. Hoe zoek het op tegen afval. Het is ook van het doel, kan ik ook meer kennis. Je loopt die winkels binnen. Nee, Bachman. Zeker maar kom in jouw ach man. Nee, Bachman. Hoe zoek het op tegen afval. Zet als ik op in een minuut. Het is ook met het doel, kan ik ook meer kennis. Ja, en is daar op vannacht. Je loopt die winkels binnen. Nee, Bachman. Zeker maar kom in jouw ach man. Nee, Bachman. Hoe zoek het op tegen afval. Als ik op in een minuut, als ik fok met het doog en ik swoep met je kennis. Ja, je loopt die winkels spinnen. Voordat die face krijg is het een trap. En no time is je kunnen. Ze willen zo, wie zeg wat is zo af. Ik zit je baby girl in een stripclub. Fok yellow, we take the love up. Ze willen van kaka mijn niks maken. Als ik trap en die shit moet je terugstaan. Ik zie heavyweight, qua lang kan. 3 dogs en die ouders like wit. Ik kom op je groen, dan pak ik mijn blik. Doe net zoals aan mijn broers is eer. Kan niet stoppen, ja, moving a hit. En voor die top, alle koppen is weg. Hoe staat oeren weer over jou weer? Zie me wie kan het daar als je dit. En ik kreeg je wat daar aan dit. Sta nou, ik tegenkom voor spelen. Ik zal in mij proberen. Ze was hier niet, dus ik ga reizen. Ja, ik tegenkom voor spelen. Ik zal in mij proberen. Was ik aan reizen? Nee, Bachman. Zeker maar kom in jouw ach man. Nee, Bachman. Hoe zoek het op tegen afval. Zet als ik op in een minuut. Als ik fok met het doog en ik swoep met je kennis. Ja, en is daar op vannacht. Je loopt die winkels spinnen. Nee, Bachman. Zeker maar kom in jouw ach man. Nee, Bachman. Hoe zoek het op tegen afval. Zet als ik op in een minuut. Als ik fok met het doog en ik swoep met je kennis. Ja, je loopt die winkels spinnen. Je tegenkomt om te praten, maak plak vast, ik samen met basis. Koezie gebeurt, ik geef me niet bang. Ik kan maar komen doen nazi, postie bangie. Kijk, ik zei jullie moet focus, ik zeg blauw niet, die is hij poten. Dus ik kan niet komen op mijn level, die hang je nog slang, nee, hier kom ik dopes. Die vraag man, ik kan maar komen met je manschap. Salut als met die wat gaat tegen je huid is wat heet, hele allemaal is squatters. Die vraag man, ik zoek een lat wat die play niet. Ik zoek een lat wat die kom en die lach, ik zei me niet nog eens een eentje. Hey yo, EH, sauce it up.